betekent niet echt veel, hè? Harven betekent veel, toch? So, quanto tempo je acaba e banda te existi? Het betekent hetzelfde als heuken van normaal. Betekent ook niks. Bosse zou ik dat heuken? Nee. Nou. Ik hoop dat er geen... Nee. Zeker? Ik ken een ander woord die lijkt daarop, maar niet die. Deze niet. Nee, deze niet. Oké. Deze. In Bandating... Die is ook lekker dan. Deze ook goed. Oké. Hoe lang bestaat de band al? Samen in deze constellatie? Samen in deze 10 maanden deze of zo? setting? Anderhalf jaar? Ja, zoiets. Anderhalf jaar. Maar wat spelen jullie? Eigenlijk West-Europese pop, rock en bluesliedjes. Eigenlijk allemaal hits. Het feest der herkenning. Als wij spelen, dan zijn het allemaal liedjes die de meeste mensen wel kennen van de radio of wat hits zijn geweest. En ja, dat is altijd een plezier om voor het publiek te spelen. En die zingen mee of die dansen mee. En dat is helemaal te gek. Hoeveel zijn jullie in de band? 4. 4. Ja. Oké. En welke zijn de liedjes die misschien gaan we... 5 of 4? 4. 4,5. Er zijn 4. We willen nog een zangeres erbij. Daar zijn we mee bezig met Ashley. Eens kijken of dat wat wordt. En dan wordt het repertoire wat breder. En dat is leuker, want dan kan je ook... ik kan me voorstellen als je liedjes speelt voor... zoals liedjes van Anouk. Ja. Of noem maar op. Dan dat spreekt het publiek ook aan. Dus welke liedjes meer spelen jullie dat bekend is? We spelen nummers van de Dijk. Van Golden Earring. Lenny Kravitz. Queen. Lenny Kravitz. Ja. Nice. En we spelen verschillende soorten sets. We kunnen op een gegeven moment, als we gewoon uitpakken en met elektrische gitaren spelen, hebben we een breed repertoire. En spelen we onder andere nummers van Kravitz. Een andere setting, dan spelen we unplugged. Zoals vroeger in de jaren 80, 90 die unplugged sessions waren. Nou, dat doen we ook. En dan kunnen we ook zeg maar twee sets volmaken met unplugged songs. En dat is ook wat we gaan doen op de marinebasis. En waar meer spelen jullie? Jullie gaan in een marinebasis spelen, maar spelen jullie normaal, wekelijks? Lokale tentjes of zo? Ja, lokale barren. Eén keer in de 3 weken ongeveer nu. Moet je dat nummer? Sì, come sa me non sto mais tanto tenta local holandês, maar Old Dutch 080. Okay. Ja, pero non sta den hard grooves também. Beer Garden. Non sta purba di amplia non solamente il repertorio, però con il pubblico também con non sta presentape. Pero mo pone se quer contratar você na boa toca. Kono por contact você na pasina por toca. Om contact Peter, anto non sta set op algo di viaja. Waar kunnen ze jou bellen? Nou, we hebben op onze flyers staat een contactnummer van Marcel. Ja, Marcel. Dus mensen weten dat we spelen en ze kunnen op Facebook onze Facebookpage bekijken. En daar staan de flyers op waar we spelen. Daar staat ook het contactnummer op. Dus dat is... Marcel, je kan het gewoon zeggen. Harven. Je zoekt online Harven Aruba of gewoon Harven? Harven Music. Harven Music. Ja. Harven Music. Op Facebook. En daar staat... op Facebook en Instagram non sta riba tudo. Você aqui Aruba se toca cabo ou não? Non sta toca giusto sonor, riba main stage. Oké, bom hoor. Anto merdia 1 uur was het hè? Ja, merdia 1 uur na party watersport. Ja, mas eu recomendo você vai trempang sobre ora 10 orbati, nanti havi porta e rei. Hene te baixo bem. Cara com você tem porta mais para boa, se não que toca, se não que tem barra of na de bende koning die porta mani pa bow die lugar no in naam de Correcto. Dus por atenção nessa etapa. Sei não saia de coordenadora. Sim. Papa, se tá prometo dia só passaporte bem para bow, so vooral com nosso instrumento para carga, para barra, mais cerca possível. E vamos passar check prometo dia só também, agora vamos começar a tocar já tá claro cabo. Sei tá algo e bom mesmo. OK? Sound check. Sim. Always good. Dus, great. Você vai dinar também durante a prestação. Quanto rato você uma hora larga ou 15 minutos? De main stage nós está baita meia hora. Ok. Então, depois tremer dia na watersport, nós está baita em 3 horas, mais ou menos. Você vai tocar também no watersport? Sim, na watersport die marinebasis mesmo. Aha. Nós está baita seguir na depois de main stage. Het programma de main stage te acaba, nós está baita seguir dan. In principe van 1 tot 4, maar er worden ook demonstraties gehouden door de mariniers daar ter plekke.
Een heel mooi programma, hebben ze me verteld. Dus het is altijd vreselijk leuk om daar te komen kijken. En tussen de demonstraties door gaan wij daar de boel opfluffen met leuke muziek. Oh, leuk. Ik kan iedereen lekker drinken, hè? Ah, Trempangan. Bom, não me contente de bolsa também no estúdio. Se você quer agregar algo mais acerca over die banda of quer informar algo mais de ele, so bolsa vai ter não também na open dag. Dus en depois escutar bolsa na main stage of se não também bani beach. Sim, correto. Não, estou invitado gente, letterlijk tour gente, so nós temos repertório bom variado de música na maneira Peter bisa pop, rock, blues. Bem escuta nós, bem que nós tinha dentro, que nós tá haciendo e me espera que não enjoy it. Muito seguro que o programa vai dar variar durante o full dia e nós também apresentar para o público e para o público também gosta de nossa música que nós trazemos adiante e nós pedimos, nós request e nós logra aí também para reaque full de tarde também, dus nós também tem para largo e riba ng dia aí, dus llega. Se você uma trepan, nós vamos tocar com uma trepan também, não? Nós temos suficiente repertório para começar a tocar uma trepan. Pero me hacía coordinadora da Laga nos hace aí, pastor. Ela disse assim, cabo, ela sacou de cabeça. Ela sacou de cabeça, não sei. Nou, great. Anyway, dankie, bedankt. jullie ook bedankt. Die nada? Oké. Hey, ik zit doen. Thank you, man. Geen groetjes, niks voor niemand? Nee? Hallo, publiek op Aruba. De groeten van Harven. Misschien een uitnodiging in het Nederlands, want ik heb het papierment gedaan, maar voor de Ja, rest uiteraard. Iedereen is uitgenodigd om op de kazerne van Marinierskazerne MSK SAF te komen kijken. Aanstaande woensdag van 10 tot 4. Waar een heel leuk programma is samengesteld. En waar de mensen kunnen kijken wat de mariniers zoal doen. En hun specialiteiten. Ja, en dan is er een mainstage met een muziekprogramma en entertainment. En wij maken daar deel van uit. Dus kom kijken. Dat is hartstikke leuk en gezellig. Zeker. Bedankt. Ook, jullie ook bedankt. Thank you. Hope Ja, thanks thank for you. a chance for the Dakinano. Alright.